Even laten we zien hoor. Heel veel kleurtjes. Mannetjes met puntmutsjes. Ja, allemaal katten. Ja. Maar ik was gewoon een soort van aan het reizen op allerlei plekken. You know the fucking concept. Hoi, ik ben Ellie. En ik ben Rens. En welkom in ons drugslab. Het lab waarin we drugs uitproberen voor jou, zodat jij het niet hoeft te doen. En ben je benieuwd naar een drug? Laat het weten in de comments. En vandaag is toch wel een hele bijzondere dag. Verdikkie. En als je denkt, Nel, waarom heb je zo'n grijns op je gezicht? Dat komt omdat we vandaag aan de DMT gaan. Ja, of we. Deze vrouw. Ja, ik denk ook dat heel veel mensen denken, hè, eindelijk. Maar daar hebben we wel een reden voor. Het is maar wel wat. Het is echt een pittig tripmiddel. Ja. En je moet het ook echt wel behandelen. Ook als een beetje een spirituele druk. Ja, je moet je er zelf heel goed op voorbereiden. Dus je kunt niet even zeggen van ik ga vanmiddag eventjes DMT doen. De trip duurt maar een kwartiertje. Maar wat je in dat kwartiertje meemaakt en gaat zien en gaat voelen, dat is echt ongekend. Ja, dat zou ik dus niet in je leven doen. Nee. Ja, ik vandaag wel. Ja, maar jij hebt je goed voorbereid. Ja, zeker. We hebben jullie helaas echt maanden moeten laten wachten. Maar vandaag is het zover. Je gaat het doen. Ik ga het doen. Ja, ja. Nou, dit is de DMT. Ik had het persoonlijk nog nooit eerder gezien. Het is een beetje lichtgeel. Een kristalachtig poeder. En nou ja, nu ruikt het nog niet echt naar iets. Ja, de werkzame stof in DMT is N,N-dimethyltryptamine. En eigenlijk is de functie van DMT nog niet echt bekend. Het zou mogelijk een rol kunnen spelen bij bijna doodervaringen, schizofrenie en heel visueel dromen. Ja. Maar waarvoor het nou daadwerkelijk is, ja, daar gaan geruchten over. Wel is het duidelijk dat het overal in de natuur voorkomt. Bij mensen, dieren, planten en bomen, zulke dingen. En de hypothese is ook dat wanneer je geboren wordt en wanneer je doodgaat, dat er dan een verhoogde mate van DMT in je lichaam zit. Ja. En daarom vergelijken heel veel mensen het ook wel eens met een bijna doodervaring dus, omdat je echt door zo'n tunnel gaat. En daarachter ligt dan weer de DMT-stad. Zoals eigenlijk bij elke drug ervaart iedereen het weer op een andere manier. DMT kun je snuiven, maar dat is niet heel gebruikelijk. Daarom ga jij het roken. Maar als je het rookt met een gewoon pijpje, dan kan het zijn dat je de DMT verbrandt omdat het in aanraking komt met de vlam. En dan vergaat de werkzame stof en is de werking dus veel minder. Maar daar hebben ze iets op gevonden, namelijk een vaporizer pijpje. Het preppen van de vaporizer is eigenlijk al een beetje een ritueeltje. Want eerst haal je het keramisch filtertje eraf. En dan gaat er in de vaporizer gaan een aantal roostertjes. En daar overheen gaat de niet werkzame tabaksvervanger. En wij hebben hazelblad met een beetje eucalyptus, mint en papaya. En dan sprenkel je daar overheen weer de DMT. En dan gaat het filtertje er weer op. Door dit filter verbrand je de DMT niet, maar verhit je het. En net voordat het verdampt, wordt het vloeibaar. En daardoor mengt het zich samen met de tabaksvervanger. Waardoor het ook niet gelijk zo naar beneden druppelt, want dat deel je niet. Nou, dan wordt het een damp. En die damp adem je in. Dan kom je in een andere wereld. De dosering van DMT ligt tussen de 25 à 50 milligram. En je hebt ontzettend veel verschillende fases waar je terecht kan komen. En eigenlijk de eerste fase is gewoon ontzettend visueel, heel erg extreem. Gewoon dat je denkt, holy fuck. Maar je hebt dan nog gewoon je eigen identiteit. Daarna, net voor de breakthrough, zit je eigenlijk in twee werelden. En dat ervaren de meeste mensen niet als heel erg prettig. Omdat je een beetje in deze wereld zit, maar ook al een beetje getrokken wordt naar de andere wereld. Maar als je dan daar weer doorheen gaat, dus je gaat door die tunnel naar de andere wereld. De breakthrough. Dan ben je gewoon echt ergens anders waar tijd geen rol meer speelt, ruimte niet. Daarna komt dan nog de ego death. En als je daar overheen gaat, nou, dan ben je identiteit compleet verloren. Dan ben je één met alles, één met het universum. Ik kan me er echt niks meer voorstellen. Nee, ik ook niet. Dat lijkt me wel reet interessant hoor. Ik ga voor een dosering van 30 milligram. En wie weet krijg ik dan wel een breakthrough. Maar nou is de setting ontzettend belangrijk. Ja. En aan een desk op een krukkie, dat is niet zo comfortabel. Nee, dus niet handig. We gaan deze plek eens even omtoven tot een spiritueel hutje. Ja.
Nou. Mooi. Lekker toch? Super zen plekje. Wat wierookjes. We hebben een tripsitter. En hij heeft de vaporizer al geblast. En ook de DMT geblast met Palo Santo. Ja. Heel mooi ritueeltje. Nou ja, en naast de geestelijke effecten, dus dat heel erg, toch het trippende en het euforische gevoel, ja, kunnen er ook lichamelijke effecten zijn. Ja, je kunt een beetje misselijk worden, een beetje een ongemakkelijk gevoel in je maag, je hartslag gaat omhoog. Ja, je bloeddruk gaat omhoog. Ja, lichaamstemperatuur ook. Ja, je hartslag is nu ook al wel iets verhoogd. Je hoort heel veel mooie verhalen, maar je leest ook dat mensen ook wel een beetje paranoia kunnen worden of waanideeën, dus ja. Ik ga het gewoon over me heen laten komen. Dat is het belangrijkste hoor, dat je niet tegenstribbelt en dat je gewoon meegaat in de trip. Ja, en het is gewoon heel prettig. De sfeer is prettig, er zijn fijne mensen bij. Ik voel me heel goed. Nou, voordat je echt aan je trip kan beginnen, word je nog even gesmudged met salie door de sjamaan. En dat is ook een onderdeel van het ritueel, waardoor je beschermd en gereinigd wordt. Heftig. Juist heftig.
Ook vet mooi. Ja? Zag je mooie dingen? Ja. Op een gegeven moment probeer je door te hijsen. Mm-hmm. Dat is zwaar. Heel zwaar. Zeg maar alsof ik net ergens anders was en nu weer echt down to earth. Moet er even van bij komen. Ja, tuurlijk. Ik moest echt wel moeite doen om het in te houden. Maar ook natuurlijk omdat ik het zo spannend vond. Ja, dat mijn ademhaling zat al heel hoog. Dus ik moest zoveel moeite doen om zeg maar niet... Ja, het uit te hoesten. Maar het ging heel goed. Ja. Je hield het goed binnen. Heel snel al. Word je veel gek. Je komt in één keer in een soort... In een bubbeltje of zo. Mm-hmm. Waarin mijn hand al veel groter leek. En dat pijpje is ook... Dat gaat toch vreemd doen. Maar dan zie je een beetje dubbel. Op een gegeven moment zag ik dat pijpje ook al 3 keer. Dat ik dacht, oké, ik moet nog een pijpje nemen. Ik probeerde mijn ogen open te houden, maar hier was alles zo druk dat toen in mijn ogen was. Ik was wel in één keer in een andere wereld. En hoe zag dat eruit? Heel veel kleurtjes. Echt heel veel kleurtjes. Ik kreeg het eerst nog vet warm. Echt heel warm. Mm-hmm. Maar lekker warm, helemaal zo. Oh, ik heb het nu wel een beetje koud. Heb je het koud? Ja. Toen waren er zoveel kleurtjes en ook een soort van poppetjes. Ja? Elke keer bleven die mannetjes tegen me praten. Mannetjes met puntmutsjes. En gewoon praten met Nederlandse taal? Nee, of? Eerder met uitdrukking. Het ziet er heel gek uit. Het ziet er echt uit als een balletje met een gezichtje erop en een soort punthoedje. En toen werd alles heel kalm. En toen kwam alles heel veel roze kleurtjes kwamen er. Roze en paarse. Ik zag dus echt heel veel katten. Heel veel katten? Ja, maar alles was in een soort van cartoon. Even laten we zinken hoor. Alles was heel warm, als een soort van warm dekentje. En het leek alsof ik de hele tijd, zeg maar... Ja, heel gek. Ik was in een soort ruimte, maar ik werd de hele tijd geaaid. Dat is een beetje gek. Huh? Allemaal handen of zo, heel gek. Het was heel kleurrijk. Echt heel kleurrijk. En heb je nog bepaalde inzichten gekregen? Of? Ja, ik zo, het is goed zoals het is of zo. Gewoon het leven? Ja. Ik heb het gevoel alsof ik op heel veel plekken ben geweest. Maar even heel kort. Ja. Maar ik kon ook niet, ik wilde dan blijven, maar dat lukte niet. Je ging gewoon van de ene naar de andere en... Ja, ik had ook even het gevoel dat ik wel hier was, alleen daar ergens op de parkeerplaats even. Oh. Grappig, ik zie af en toe nog een beetje lichtjes, dingetjes. Heel klein beetje. Uh-huh. Hoe lang voelde dit voor jou, die trip? Ja, een half uurtje of zo. Half uur? Ja, dat is wel een stuk langer. En af en toe kwam er eventjes zo'n een agressief dingetje op me af. En kon je dat wel makkelijk sturen? Om het dan weer... Ja, want hij ging weer weg. Hij ging wel weer weg. En dan was het weer zacht. En ik probeer ze beelden te maken. Ja. Maar zou je ze kunnen tekenen? Zijn ze heel uitgesproken? Ja. Ja, dat wil ik wel doen. Nou ja, oranje, dat is echt... Ik vind het echt een foei lelijke kleur. Maar op de een of andere manier... Was dat totaal bij mijn aura. Want dat is wel de kleur die alleen... heel erg eruit sprong. Ja, onwijs. Die kleuren die je daar ziet, mm-hmm. Ja, dat hebben wij hier niet op aarde. En de kleuren hebben zelfs een beetje gevoel of zo. Lijkt het niet gewoon enorm op dromen, zo'n trip? Want dat gevoel krijg ik een beetje, dat het gewoon heel intens dromen is. Ja, zo voelde het ook wel een beetje. Maar deze mannetjes heb ik in mijn hele leven nog nooit gezien. En die waren echt zo echt. Ze waren wel vriendelijk, maar er zat er ook af en toe eentje bij dat ik dan dacht, ben je nou heel hard naar me aan het lachen en leuk of ben je nou een beetje agressief naar me aan het doen? Wat kwam je toen tegen? Ja, allemaal katten. Paarse katten? Ja, en paars met roze. Maar die waren heel lief.
Dat is een heel warm gevoel. Ik ben helemaal geen mensen tegengekomen. Ik voel me echt heel prettig. Ik ben blij dat het allemaal leuke poesjes waren en niet allemaal hele nare mannetjes. Toen zag ik allemaal een soort van kammetjes. Eerst kwam ik hier. En dit gaat allemaal door je heen, maar het is wel veel strakker dan dit. Daar is deze katten kwamen inderdaad, die waren ook zo groot, die kwamen de hele dag heel dicht bij me. En deze kwamen een soort van met me praten. En de edenwereld was heel roze en heel zacht. En deze was heel glinsterend, maar wel strak. Ja. Zeg maar in een soort van langwerpige tunnel met heel helder licht. En die mannetjes kwamen de hele tijd op. Ja, en dan moet ik wel echt zeggen dat ik dit nu zie. Het is wel een beetje een slap aftreksel van mijn echte trip. Vond je het toch nog moeilijk om je helemaal te laten gaan? Ja. En hoe komt dat, denk je? Ja, misschien toch een beetje nog controle, of omdat het zo nieuw is. Kun je zeggen dat je die breakthrough wel gehad hebt? Ik kwam wel op een gegeven moment hier, was het zo heel veel licht en het ging ook een beetje zo flikkeren. En daarna ging het wel gewoon door. En daarna kwam ik op allerlei verschillende plekken. Maar het gaat zo snel of zo. Voor mijn gevoel ging het zo snel. Ik had me soort van voorgesteld dat ik in het heelal aan het zweven was. Een beetje zo, woe. Ja, dat was ik niet. Ja, dat had ik een beetje verwacht. Maar ik was gewoon een soort van aan het reizen op allerlei plekken waar ik nog nooit geweest ben. Dan heb je echt wel die breakthrough gehad. Maar wel voor de ego dead. Zo gek. Nou, ik ben benieuwd of je nog inzichten krijgt en hoe je je de komende dagen voelt. Ja, want nu is geen touw meer vast te knopen. Nee. Nou, gelukkig ga je dat allemaal lekker vloggen. Ja. Dan gaan we nu naar kijken. Ik heb eigenlijk heel goed geslapen. Niet gedroomd. Ik ben er nog steeds wel een beetje van onder de indruk. Gewoon omdat ik er niet zo goed bij kan. Omdat het zo kort was, maar ook zo heftig. Het is de tweede dag na DMT en ik had verwacht dat ik nu wel heel heftig zou gaan dromen. Maar eigenlijk heb ik weer niet gedroomd. En ik werd wel een beetje emotioneel wakker, maar ja, misschien dat ik toch nog allerlei dingen moest verwerken of zo. Ik voel me vet geaard of zo. Ik voel echt mijn voeten vet goed op de grond staan. Ik ben heel rustig en nog steeds wel een beetje dat ik die mannetjes af en toe voor me zie. Ik vond het wel mooi. Mooie ervaring. Nou ja, ben je nou benieuwd nu naar een andere soort druk? Ik ben heel benieuwd wat jullie nu in de comments gaan plaatsen. Flapper die duimpjes omhoog en vergeet niet te abonneren. En ik zie jullie weer volgende week. Muah.